Rafael van der Vaart, de baltovenaar uit Beverwijk. Hij bracht letterlijk Spaans bloed in oranje. Kwam altijd alleen om te winnen. En winnen doe je maar op één manier volgens Raffi, aanvallen. Zijn voetbal is speels en zoveel mogelijk op intuïtie. Hij liet mensen genieten van het raffinement van zijn paasjes. Zie dat ene paasje op Van Nistelrooy tegen Italië. Zie zijn boogballetjes, zijn steekpasen, de afstandskogels en technische hoogstandjes waarvan hij zelf soms niet eens wist dat hij dat kon. Hij had ze allemaal in zijn arsenaal in dienst van Oranje. 109 wedstrijden lang, 25 doelpunten. Met Rafael van der Vaart werd ieder elftal beter. De spelers om hem heen groeiden dankzij de man aan de knop op het middenveld. Hij zag en las de wedstrijd. Nooit was het saai met Rafael. Hij speelde voetbal om te lachen. Het was genieten met een grote G. Een gouden generatie heeft altijd een Raffi nodig. Een Raffi om voetbalslimheid en schoonheid te laten triomferen. Dankzij Rafael van der Vaart liepen de stadions vol, grepen wij in ongeloof naar onze hoofden. Een welverdiende, enorme ovatie voor Rafael van der Vaart.